Het Bureau voor de Openbare Gezondheidszorg, BOG, in Suriname is gestart met het verrichten van COVID-19 swabs via een mobiele drive-thru testunit. Deze dienst wordt momenteel aangeboden op het terrein van het BOG aan de Rode Kruislaan. Dr. Ferren Nanu van de afdeling Epidemiologie van het BOG gaat in gesprek met de Communicatiedienst Suriname in op de bedoeling van deze dienst, welke deel uitmaakt van het pilotproject. Kunt u ons uitleggen wat er allemaal vandaag hier gebeurt? Hier hebben we een mobiele drive-thru swap, een kleine assessment om te kijken dus als ze voldoen aan de criteria om geswapt te worden. En dan worden ze geswapt. Okay. Een kleine assessment om te kijken dus als ze voldoen aan de criteria BOG. En zoals u ziet, reden de mensen. Nu zijn we op het complex van het BOG. En zoals u ziet, reden de mensen via de hoofdingang. Gaan om dat gebouw, rijden door naar Van Ermee. Het is een pilotproject, geen file veroorzaken op straat. Okay. En hoe lang zijn jullie al bezig? We zijn vandaag begonnen ermee. Het is een pilotproject. Dus om te kijken hoe het aanslaat. Want er wordt niet genoeg getest. En we willen dus vaak genoeg testen, want we zien het aantal ook stijgen. Dus we moeten laagdrempeliger testen. Dus daarmee zijn we nu bezig. Voor deze week is het dus woensdag, donderdag, vrijdag van 10 tot 2 uur 's middags. De meeste klachten die we binnen hebben gekregen zijn hoesten, verkoudheidsklachten, hoofdpijn. Dat zijn de voornaamste klachten. Okay, nadat ze geswapt zijn geworden, hier wordt hun geadviseerd om thuis te blijven totdat het resultaat binnen is. Dan worden ze gebeld en dan wordt het resultaat doorgegeven. Als het positief is, dan worden ze dan afspraken met ze gemaakt als ze in welke instantie ze worden opgenomen voor isolatie. En als ze negatief zijn, dan worden ze dat ook doorgegeven. De tijd dat de mensen hun resultaat binnenkrijgen is tussen de 24 en 48 uur. En welke leeftijdsklasse heeft u vandaag naar binnen gekregen? Verschillend. We hebben dus de werkende klasse overwegend hier gehad. Ik denk dat het is tussen de 25 en de 40 jaar. Kan een 50er erbij zijn hoor, maar dat is om en bij de leeftijd die we hebben gehad vandaag. Hoe de mensen zich voelen bij het swappen, als ze spontaan komen. Ja, ze komen spontaan. Tot nu toe hebben we, vooral morgen, ik denk dat ze voordat ze naar het werk gaan misschien even willen komen. En dan gaan ze dus hun dagelijkse activiteit doen. Maar dat is niet de bedoeling natuurlijk, ze moeten thuis blijven. Ja. Dus ze komen, ze zijn wel enthousiast, bang, maar het mag enthousiaster. De mensen mogen dus laagdrempeliger komen. Op het moment dat ze klachten hebben, gewoon naar hier komen. Je hebt geen arts nodig om te vragen als je mag komen. Je komt hier, we doen de assessment zelf. De mensen hoeven niet bang te zijn. Het is juist goed als je weet. Men zegt meten is weten. De oproep naar de mensen is om COVID ernstig te zien. Het is een ernstig ding. Het is er. We moeten sowieso ermee leven, maar we moeten ook leven met de maatregelen. En niet alleen leven ermee. Want soms denkt men dat je ermee moet leven en dan alle maatregelen buiten de deur. Dat heeft geen zin. Hou je aan de maatregelen en dan gaan we uiteindelijk zien dat we het kunnen containen. En als je het containt, dan kunnen we zelfs naar nul weer gaan als het vroeger was. Dus die maatregelen zijn uiteindelijk social distance, 2 meter afstand of 1,5. En zoveel mogelijk airco-ruimtes vermijden, dat is een sideline hoor. En het tweede is je mondbedekking altijd op hebben. Als je dus in een bijeenkomst bent van 5 mensen. En handhygiëne ook heel belangrijk. Dat is om en bij waar men zich aan moet houden. En dat aanbeveel ik ze ook aan.